Goeiedag, hallo, welkom. Ik ben Gillian Barrett en als lid van de Practoraat Mediawijsheid vanuit MBO College West heb ik een leuk idee om met jullie te delen. Mijn filmpje gaat over hoe je snel een Microsoft quiz kan maken binnen Microsoft Forms. Er zijn veel verschillende derde partijen, oftewel softwarebedrijven, die quizsoftware mogelijk maken. Deze partijen willen ook geld mee verdienen en daardoor vaak zijn een gratis versie ook zeer beperkt. En daar bovenop zijn zij ook niet goedgekeurd binnen ROC Rockfer. Terwijl binnen Rockfer beschikken wij over Microsoft software met licentie en goedgekeurd op onze computers die veilig en toegankelijk zijn voor zowel de docenten als de studenten. Waarom een quiz? Een goed en efficiënte manier om kennis te testen of te controleren. Let us get to it. Nu leg ik in stappen uit hoe je een quiz kan maken met forms. Stappen vanaf the very beginning, een quiz in forms te maken. A. Open portaal van Talent. Daar klik je op een waffel, 9 punten. Ga naar Microsoft Forms. Dus klik hier. Hier zoek Forms. Forms. Klik op Forms. En hier heb je nieuwe quiz. Klik op nieuwe quiz. En geef je quiz een naam. Nou, kan je een vraag toevoegen. Eerst moet je, ik ga voor, heb je een keuze hier. Keuze, tekst, beoordeling, datum. Ik ga voor keuze. Dus vraag. So, here you have options for answers. Hier kun je antwoorden geven. Dus optie 1. 10:10 AM. Optie 2. Welke is correct? Deze. Dus daarna de enige die goed is uit de keus is 59. Dus hier kun je je vragen invoeren. En hier met de optie toevoegen kan je verschillende keuzes maken. Optie toevoegen. Hoeft niet. Dat was genoeg. 3 is genoeg. Dus je kan deze weghalen. En daarna ga je door naar de volgende. Nou, wat leuk is, als je een quiz maakt, heb je een keus voor stijl. Dus klik op stijl. Hier. En zie, hier kan je verschillende manieren schabloon gebruiken. Achtergrond. Hier. Dus je hebt veel keuzes. Dat maakt dit kleurrijk. Misschien een mooie quiz. Meer aantrekkelijk voor de studenten. Daarna probeer je quiz te delen met je studenten. Presenteren kan je hier. En hier is een QR-code dat de studenten mag snel gebruiken. Nou, als hier ben je in de quiz en je wilt de resultaten, de antwoorden zien, kan je hier links klikken. En hier heb je een mooi grafisch beeld. Hoe gaat het met de antwoorden?
omdat hier had je 2 mensen verkeerd. Hier had je ook 2 mensen die hebben het verkeerd. Dus ik heb deze voorbeeld hier laten zien en nu ga ik over naar mijn voorbeeld. Dus hier heb je good study behaviors for first year students at MBO College West. Dus hier heb je echt je vraag. Daarna heb je 1 antwoord die goed is. Dus mijn quiz ging over hoe de eerstejaars studenten kunnen een goed studiegedrag tonen en hoe ik dat aan de hand van een quiz stimuleren of positief beïnvloeden. Het idee kwam uit een teamvergadering van docenten in het begin van het schooljaar. Ik pakte dat op en heb dat in de vorm van een quiz uitgevoerd. De quiz heb ik meerdere keren met de studenten gebruikt. Iedereen vond de quiz heel leuk, humoristisch en soms informeren. Nu kan ik hun kennis over de regels of over studiegedrag controleren. Bovendien, de studenten zelf kunnen hun eigen kennis controleren. Misschien vergeten zij een regel af en toe. Veel succes en plezier met het maken van je eerste vorms quiz.